Welkom bij de Nieuwe Wereld, verdiepende gesprekken in een tijd van verandering. Mijn naam is Martin Sommer en ik heb vandaag een bijzondere gast, namelijk Anton van der Lem, Huizinga-specialist. En we gaan het hebben over Johan Huizinga, onze grootste historicus. Welkom. Anton, dank je Martin. Ik zal je iets verder introduceren voor het luisterend en het kijkend publiek. Je bent Huizinga-kenner, je bent Huizinga-biograaf, je werkt aan de biografie. Je bent voormalig conservator aan de Universiteitsbibliotheek Leiden. Ja. En je hebt een aantal studies op je naam staan. Eigenlijk zou je kunnen zeggen, maar dat ga ik je zo vragen, dat eigenlijk je hele studerende leven min of meer in het teken van Huizinga heeft gestaan. Je hebt een nieuwe editie gemaakt van Herfsttij. Je hebt een vertaling bezorgd van Herfsttij der middeleeuwen. Je hebt eens even kijken, leven en werk van Jan Vet heb je opnieuw bezorgd en uitgegeven. Recentelijk, daar gaan we het zo uitgebreid over hebben, deze Homo Ludens november vorig jaar. Heel mooi bezorgd, uitgebreid geannoteerd. En daar gaan we zo mee beginnen. Het laatste is eigenlijk Droomgezichten, tekeningen van Johan Huizinga. Dat is een uitgave die samenging met een expositie aan de, ik mag niet zeggen Universiteit Groningen. Universiteitsmuseum Groningen. Universiteitsmuseum Groningen. Kortom, het leven van Anton van der Lem staat in het teken van Huizinga, als ik het mag zeggen. Dat mag je zeggen. Ook nog de 80-jarige oorlog, maar daar ben ik mee gestopt. Daar zijn er zoveel mensen mee bezig. De 80-jarige oorlog slaan we vandaag even over, maar die doen we een andere keer. Ja, laten we beginnen bij het begin. Je vertelde zo niet direct toen we hier zaten, dat je eigenlijk op de middelbare school, we hebben, ook voor de kijkers, we kennen elkaar al heel lang, we hebben zelfs op dezelfde middelbare school gezeten, dat jij toen al geraakt was door Johan Huizinga. Hoe ging dat in zijn werk? Nou, we hadden een heel interessant geschiedenisboek. Vorig jaar sprak je met Frits van Oostrom en die zei, nou je zult nooit eens een student horen die enthousiast is over zijn biologieboek van de middelbare school. Maar ik was enthousiast over het boek dat wij op de middelbare school hadden. Dat was in mijn jaar Geschiedenis van de Mensheid door Wichmann. En dat waren allemaal heldere stukjes. En er was ook een stukje over Herfsttij der middeleeuwen. Een fragment uit? Nee, het was een stukje over Herfsttij en over de middeleeuwen zelf. En daar moesten we bijschrijven Huizinga. En ik vond het ongehoord dat je in een boek ging bijschrijven. Dus ik dacht van, goh, dat we die naam moeten bijschrijven. Het moet wel een heel belangrijke man zijn. En het staat er nog steeds in ik heb het boek bewaard. Het staat nog steeds in mijn kinderhandschrift Huizinga. En ik vond het eerlijk gezegd wel het is een Nederlandse naam. En ook wel een geruststellende naam, want het heeft letterlijk iets huiselijks. En toen ik vele jaren later in het dagboek van zijn grootvader las over Johan. Johan wil nogal gaarne thuis blijven. Toen dacht ik, nou, dat is ook mij helemaal op het lijf geschreven. Jij wilde thuis blijven, één boek lezen en liefst één boek van Huizinga lezen. Ja. Want wanneer ben je in aanraking gekomen, laten we zeggen, wat dieper met het werk van Huizinga? Nou, ik was wel een homo-historicus. Ik had een geschiedenismanie op de middelbare school. Ik had ook een geschiedenis-image en dan komt van het een het ander. En je hebt ook geschiedenis gestudeerd. En ik heb ook geschiedenis gestudeerd. En je hebt een dissertatie geschreven. Nou, even in de juiste volgorde. Ja. En je hebt die afzonderlijk uitgegeven boeken. Herfsttij der middeleeuwen. Nederlands beschaving in de 17e eeuw. Erasmus. In de schaduw van morgen. Homo Ludens, waarover we straks verder spreken. En die heb ik dus gelezen in mijn eerste studiejaren. En toen heb ik ook besloten, en nu ga ik de verzamelde werken kopen. Dat was aan het eind van het tweede studiejaar. En die heb ik, dat zijn 8 delen, van cover to cover verstonden. Bij mijn ouders thuis in Velsen. En gefascineerd. Echt, het liet me niet los. En ik heb mezelf ook toen gevraagd bij deel 2, deel of 3, maakt niet uit.
waarom laat dit me niet los? Waarom blijf ik doorlezen? Ook een Italiaans stuk. Ik las helemaal geen Italiaans. La formazione del tipo culturale Hollandese. Maar ook dat heb ik gelezen. Er kwam een Pian Piano in voor. Kalmpjes aan, hè? Dat vond ik een ideale Sinterklaaspoppennaam. Dus ik zag er wel de humor van in. Maar het liet mij niet los. En op een gegeven moment dacht ik, die man is in alles geïnteresseerd. Hij wordt door alles gefascineerd. Hij voelt zich bij alles betrokken. Dan kun je natuurlijk Was dat het geheim? Dat is eigenlijk het geheim. Ja, die betrokkenheid, die actieve betrokkenheid, die warmte voor de geschiedenis, wat het onderwerp ook is. En sommigen van ons hebben een voorkeur voor één onderwerp, maar welk onderwerp hij ook aanvatte, hij wist het altijd op een aanstekelijke manier ook te brengen. En dat is eigenlijk het geheim. Er zijn nog vele deelgeheimen om het zo maar te zeggen, maar die betrokkenheid, die is iedere keer weer tastbaar, bij wijze van spreken, voelbaar. Ja, want nou laten we maar bij het begin beginnen en misschien ook bij het einde. In die zin het meest recente, maar dit was ook eigenlijk zijn jeugdwerk, die tekeningen. Hè? Want hij had dus een talent voor tekenen, dat is heel duidelijk. Ja. Maar dit, zijn tekenwerk, daar is hij eigenlijk op een gegeven moment min of meer mee opgehouden. Behalve in de vrije tijd of in verband met Sinterklaas en dergelijke. Hè? Maar welke periode hebben we het over als we zijn tekenwerk bespreken? Hij kon het niet laten tekenen. En hij zat telkens op school altijd krabbeltjes te maken, doodles. Ook op de middelbare school. Noemde hij dat doodles? Doodles, dat is het woord begrip, voor krabbeltjes. Hè, En hij kon ook dus karikaturen tekenen van vrienden, van leraren en zo. Daar had hij groot succes mee. Die werden hem uit zijn handen gestolen, bij wijze van spreken. Er zijn ook wat voorbeelden van overgebleven. En hij kon toen zo goed tekenen dat hij een aantal jaren op de zogenaamde Academie Minerva heeft gezeten in Groningen. Dus een beroepsopleiding. Maar daarvoor was zijn talent niet toereikend, zoals het heet. Het zat er niet in dat hij daar zijn beroep van zou kunnen maken. En daarom is het een hobby gebleven. Maar het was dus eigenlijk wel zijn hartstocht. Dat heeft hij serieus overwogen. Dat had hij heel graag gedaan. En hij heeft ook, dat is een heel belangrijke serie uit zijn studentenjaren. Toen heeft hij getekend keur van gedenkwaardige tekeningen bij de vaderlandse historie. Maar nu hebben we het ongeveer over 1890, die periode. Hij is 1872 geboren. Geboren in Groningen. Daar de lagere school gegaan, naar het gymnasium. Daar was hij altijd met gemak de eerste. Was toen vooral geïnteresseerd door talen. Want we denken bij Huizinga aan de historicus, cultuurhistoricus. Maar in die jaren was hij vooral gefascineerd. Hij leerde dus op het gymnasium, behalve de moderne talen, ook Latijn en Grieks. Maar ook nog eens Arabisch en Sanskriet. Op de middelbare school? Op de middelbare school. Dat was toen mogelijk? Dat was toen mogelijk, Er waren ook docenten die in staat waren om dat te doseren. En die boden dat aan als vrijwillige mogelijkheden. En dat deed hij dan op zaterdagochtend. Want toen ging hij ook nog op zaterdag naar school. Ja. En het was er waren natuurlijk ook jongens op het gymnasium die later predikant wilden worden. En toen gingen ze in op een aanbod om Hebreeuws te leren. En Huizinga ook. Die wilde dan geen predikant worden, maar toch. En toen zei na verloop van tijd die docent, ach jongens, Arabisch is eigenlijk veel leuker. En er werd nog een uur opgeplakt Arabisch, maar dat deed de predikantjes afschrikken. Maar Huizinga ging ermee door. Ja. Want ik zag ook tekeningen waar min of meer een soort ondertiteling in het Sanskriet was. En ook nog, was het niet ook Egyptische, dat hij schaatst en dan of was dat Sanskriet? Dat was Sanskriet, ja. Dat Sanskriet, Weet je uit je hoofd op welke bladzijde dat staat? Nee, dat weet ik niet. Oké, maar die tekeningetjes zijn over het algemeen erg geestig. Ja. Zou jij ook bepaalde tekeningen aan ons publiek willen laten zien? Want dan moet ik de techniek zeggen, op die en die pagina staat een en ander wat Anton wil tonen. Neem dan vooral die studies van die keur van gedenkwaardige taferelen. Er waren ook voorstudies van bekend zijn. En dan was het natuurlijk mijn ambitie en mijn wens om die met elkaar op 2 bladzijden te tonen.
En daar heb ik het grootste plezier aan gehad. En ik was ook heel blij dat de University of Groningen Press de mogelijkheid bood om dat te doen, om dat te realiseren. Want ja, je hebt daar een groot formaat boek van nodig, met ook kruisverwijzingen. Daarom is het een boek altijd weer veel prettiger dan een digitale editie alleen. Moment hoor. Kijk, dit is een... Ja, je moet het eigenlijk aan de camera laten zien en het paginanummer noemen. Dat gaan we proberen. Het zijn nummer 2, 4, A, B en C. Ja. Bovenaan is het eindresultaat. Er wordt in Dodewaard een bloeiende appelboom gezien in maart. En wat is daar het wonder aan? Ja, een appelboom bloeit in mei. Ja. En hier zijn 2 voorstudies, veel eenvoudiger. En dit lijkt ook een hele kathedraal. Het is dan in Dodewaard. En Dodewaard, ja, dat is een dorpje in de Betuwe. En hij heeft zomaar iets verzonnen. Dus zijn fantasie, die bracht hem tot allerlei komische invallen, geestige invallen. Later deze is er een van de achtergrond van Amersfoort. En hier is de achtergrond nog een ophaalbrug. En dan zie je dat hier is de scène verzonnen en hier is de scène Amersfoort. Hij heeft toen deze prent gevonden en deze prent getekend, herhaald met deze mannetjes tegen de achtergrond van het stadje. Yeah. En de symboliek is dus Franse 1685, herroeping van het edict van Nantes. Franse geleerden komen in ons land en brengen hun geleerdheid mee. Yeah. En hij tekent dus letterlijk die geleerdheid, een wereldbolletje, een passer, een boek, een manuscript, etc. Dat was een geweldige influx van zeer gewaardeerde immigranten, want ze brachten ook economische relaties mee en dergelijke. Ja. Nou, die combinatie van dit is dan de Amersfoort en daarna is er nog één. De Fransen komen in ons land en over de bevrozen wateren. Hier, let ook even op het paardje. Hij was heel goed in paardjes tekenen. En zijn tekentalent is ook geërfd door een dochter van hem. En daar weer een kleindochter van heeft ook dit talent en is goed in het tekenen van paarden. En je ziet hier ook een genetisch genot. Ja, en hij heeft ook een koude neus. En dit heeft hij dus verzonnen. Dit is niet verzonnen, dit is de achterkant van veren. Ja. En hier zie je dus ook de gravure die hij heeft genomen. En als je ze naast elkaar legt, deze is verkleind, is het precies even groot. Dus misschien heeft hij het zelfs wel overgetrokken of gekrakeerd. We gaan proberen om dat met de techniek goed zichtbaar te maken. Ja. Jij wilde nog iets zeggen over dat je nog steeds op zoek bent naar tekeningen. Want er is weliswaar een tentoonstelling geweest die helaas nu is afgelopen. Als ik het goed heb. Ja, maar die staat ook online. Die staat ook online. Ook bij de University of Groningen Press. Dat gaan we allemaal hieronder zetten. Want dan kunnen de mensen dat zien. Nou, het voordeel jij zoekt nog steeds dingen. Ik blijf dingen zoeken en vinden. Want er kwam ook eens een meneer, dat was een karikatuur. En die stond op de achterkant van de blaadjes van de gymnasiastenvereniging. Eloquentia, dat was nee, even kijken hoor. Een karikatuur van een meneer, we weten niet wie. Maar hij kon heel goed karikaturen tekenen. We knippen dit eruit. Kijk, hier zijn die karikaturen. Hier andere doodles. En dit viel uit een boek uit Huizinga's bezit bij een particulier. En die herkende dat het van Huizinga was. Aan die namen die hierbij staan. Die ging ermee naar het Veilinghuis in Leiden. En die zei, nou ga maar, daar zit voor ons geen handel in. Ga maar naar de UB Leiden, naar Van der Lem, want die biedt er geld voor. Ja. Nou, zo is het dus ook gegaan. En dat heb je ook gedaan? Ik was toen geen conservator meer. Okay. Heeft de conservator het gedaan? Hetzelfde geldt voor allerlei brieven van Huizinga. Er moeten nog allerlei brieven van Huizinga zijn, bij mensen thuis. En wat we verzamelen in Leiden, in de UB, bij bijzondere collecties. Dat zijn ook boeken uit Huizinga's bibliotheek. Dus achter jou staat een mooie bibliotheek. Heb ik ook meteen een boek uitgetrokken. Zou dat boek aan Huizinga hebben toebehoord? Was niet zo. Maar het komt van tijd tot tijd voor dat iemand zo'n boek komt brengen van is dat onze Huizinga? Ja. En nu even,
van de tekenende Huizinga naar de schrijvende Huizinga. Herken jij in de manier van tekenen of zijn onderwerpen of zijn... Ja, het gevoel waarmee die tekeningen gemaakt zijn. Herken je daar iets in van de historicus Huizinga? Of zeg je nou, dit zijn twee dingen die toch eigenlijk los van elkaar staan? Nee, die zijn met elkaar verbonden. Want hoe zie je dat? Nou, dat zie ik niet. Hij heeft het zelf geschreven of gezegd in een voordracht over historische kennis aan studenten geschiedenis. Dat het tekenen altijd voor hem een verband had met geschiedenis. Want hij tekende doorgaans historische figuren, historische gebeurtenissen. Ja. Dus daar was een band tussen. Ook voor het tekenen van oude huizen. En ik ben dus zo gek dat ik dus af en toe droom dat ik een tekening van Huizinga vind ergens. En dan is het een voorstelling die mij niet bekend is, maar wel helemaal Huizinga. Dan zou het fijn zijn als ik aan mijn oor kon trekken dat aan de printer ging ratelen. Ja. Zodat het tekening eruit rolde. Maar ja, zo werkt het niet. Ja, maar goed. Ik bedoel natuurlijk niet alleen zijn historische onderwerpkeuze. Jij vertelde net wat Huizinga voor jou bijzonder maakt aan de hand van die verzamelde werken en al die verschillende onderwerpen die hij uiteindelijk heeft behandeld. En dat de gemene deler daarvan is de betrokkenheid van Huizinga. Kun je daar ook iets van terugvinden in die tekeningen of zeg je nou dat is lastig? Als hij streefde naar echte weergave van de werkelijkheid. Zijn tekeningen van het landschap in Groningen. Die zijn echt heel gedetailleerd. Die zijn heel realistisch. Die zijn realistisch. Dunne pen. Ja. En die andere bevat ook heel veel humor. Huizinga had heel veel humor. Ja. En dat kun je afzien aan de tekeningen. Ja. Maar als je nou kijkt naar bijvoorbeeld... Want was zijn eerste echt grote werk... Nee, dat was niet de Herfsttij. Hè? Want hij heeft daarvoor nog... met name op het Sanskriet heeft hij nog. En zij heeft natuurlijk zijn dissertatie gedaan. Maar goed, laten we dat allemaal overslaan. Ja. Wat mij betreft is zijn grote werk Herfsttij. Ja, Herfsttij in de middeleeuwen. Ja. En dat is al van 1919, hè? Dat is en hij heeft van 1872. Dus dan is hij al rijkelijk op leeftijd bij spreken. Precies, dus dan is die... even kijken, dan is hij 48 of iets werks. Hè? Ja. Dus dan, maar goed, het is ook een enorm werk. En hij heeft 12 jaar aan gewerkt. 12 jaar aan gewerkt. Heel veel bronnen voorgelezen, heel systematisch, heel conscientieus. Ja, wat is het bijzondere aan Herfsttij? Dat het vandaag nog zo leeft, dat boek? Het is een heel rijk boek en heel goed beschreven in tal van metaforen, tal van bijvoeglijke naamwoorden, bijwoorden. Het is een heel literaire tekst. En dat werd hem door collega-historici destijds niet in dank afgenomen, want je dient zeg maar soberder te zijn en wetenschappelijker. Maar Huizinga heeft daarmee toch een enorme sfeer weten op te roepen om die middeleeuwen te herbeleven. En het was niet alleen een middeleeuwse wereld van hertogen en koningen, maar ook van gelovige mensen, van de gewone man. En daar moet je als het ware eerst doorheen om uiteindelijk te komen tot waar het hem eigenlijk om te doen was, namelijk de kunst van Jan van Eyck en Hubert van Eyck en Rogier van der Weijden, Petrus Christus, noem ze allemaal maar op, die zeg maar de gedachtenwereld, de denkwereld, de vormen achter die geschiedenis. En wat dan de stelling is in zijn boek, dat is dat de schilderkunst van de Van Eycks, en hun tijd, het was geen noordelijke renaissance, en zoals de Italianen een renaissance hadden wij hier in de Lage Landen, dus de Benelux-landen van nu in die tijd, hadden wij geen renaissance. Dat was wel zo volgens zeg maar, de Franse en Vlaamse geschiedschrijvers. Een noordelijke renaissance, maar Huizinga vertikte dat. Die vond dat een nabloei van de middeleeuwen. En dat mooie woord is dan ook herfsttij. En hij heeft in een van de woorden vooraf bij herfsttij geschreven dat het om ging om de prachtige kleurenwereld van toen. Ja. Maar niet in een zin van dat er culturen ontstaan met een lente, dan een zomer, een herfst en dan een winter hebben. Want daar is hij, dat was nooit zijn bedoeling geweest om het zo te zien. Oké, maar er was de nabloei of de uitbloei, daar zat natuurlijk toch wel een
om het hard uit te drukken, daar zat toch ook wel de geur van verrotting in. In die zin dat hij begint het verhaal over het ridderideaal, het ridderleven. Ja. En daar is hij toch eigenlijk vrij onverzoenlijk, vrij hard over, als ik het zo mag zeggen. Overal steekt de leugen door de gaten van de ridderlijke staatsgekleed. Nou, kijk eens aan. Ja. Dus hij oordeelde dus wel degelijk. Hij kon heel ferm oordelen. Ja. Ten goede en ten kwade. Ja. En, dus wat mij frappeert, want ik heb me dat ook af zitten vragen. Wat maakt het boek nu nog zo bijzonder? We zijn ruim een eeuw verder en het wordt nog gelezen. Hè? We spraken net een andere presentator van hier, De Nieuwe Wereld. En die zei dat hij de 4 of 5 herfsttijen thuis had liggen. Ja. Gewoon hier iemand die hetzelfde doet als ik hier. Ik heb er van mijn vader 2 geërfd. En ik lees het nog steeds. Ja. Maar betrokkenheid, daar heb je helemaal gelijk. Maar wat het vooral is, denk ik, zijn poging om inderdaad, je zei het net al een beetje, om door te dringen in een andere gevoelswereld. Ja. En dat de geschiedschrijving meestal toch ophoudt bij de voordeur. Ja, of alleen in technische zin beschrijft, maar niet in emotionele zin. En dat deed hij wel. Hij was ontzettend en is heel suggestief in zijn oproemen van stemmingen. Hij gebruikt nergens het woord mentaliteitsgeschiedenis. Nee, dus altijd de gedachtenwereld. Ja, de gedachtenwereld. Ja. En bijvoorbeeld wat voor emoties een rondtrekkende monnik kon wekken in een stad. Hè? Daar ging dan iedereen heen met duizenden mensen. Hoorde men die urenlange preken van monniken en andere priesters. En dat ging in weeklagen met huilen. Ja, er werd heel veel gehuild. Er werd heel veel gehuild in zijn boek wordt ontzettend veel gehuild. Ja, maar dan van emotie, van getroffen zijn door wat voor ellende, wat voor smarten staan ons te wachten. Ja, en dat weet hij dus. Ja, dat heeft mij eigenlijk het meest gefrappeerd. Dat hij probeert door te dringen in die gevoels. Hij zegt in het voorwoord, dit boek gaat over vormen. Hè, want daar gaat het over. Eigenlijk de uiterlijke vormen beschrijft hij van het middeleeuwse leven in allerlei vormen. En dan zegt hij daarachter, ik geloof dat de laatste zin is van het voorwoord. Die zegt, zal het ooit lukken om echt door te dringen tot het gevoelsleven? Ja, dus hij staat daar zelf voor, als het ware. Ja, helemaal waar. Ja, en wat beoogde hij zelf met dat boek? Was daar een duidelijk... wilde hij zich afzetten tegen die andere historici? Want... nee, hij heeft het is toch wel een heel aparte uitzonderlijk boek. En zeker voor die jaren. Ja. Kijk, vergeet even niet, de geschiedenisbeoefening in Nederland en in België was heel nationaal gericht. Wij kenden eigenlijk voor de 80-jarige oorlog geen Nederlandse geschiedenis. Die was er dan wel, maar de middeleeuwen werden heel snel overgeslagen om maar zo snel mogelijk tot de hervorming te komen. De 80-jarige oorlog en onze Gouden Eeuw. Ja. En Huizinga verlengde als het ware de geschiedenis met 2 eeuwen aan de voorkant van de Nederlandse geschiedenis. Ja. Een voorpublicatie uit herfsttijd heet dan ook uit de voorgeschiedenis van ons nationaal besef. En nadat hij in Groningen hoogleraar geschiedenis was geworden, Nederlands en algemene geschiedenis. Toen kreeg hij ook naast zich eerst natuurlijk te hebben moeten inwerken in die materie. Hij was daarvoor 8 jaar docent geschiedenis aan het HBS in Haarlem geweest. En toen, na het inwerken, halverwege zijn hoogleraar uit Groningen, die toen inmiddels hoogleraar in Leiden was. Dat was Blok. Professor Blok. Ja. Om het toch eindelijk eens iets van enig formaat te publiceren. Ja. Nou ja, dat is wel heel troostrijk voor ons, voor de gewone historici en welke wetenschappers dan ook, dat ook Huizinga geport moest worden, om nu eens met iets groots te komen. En toen heeft hij dus gedacht aan een grote geschiedenis van de Lage Landen, zeg maar van Eyck tot en met Rembrandt. En daar zijn ook allerlei voorbeelden van gevonden in zijn archief. Het archief heb ik beschreven. Dus dat was eerder 16e eeuw en... maar ook al 15e en 14e. Oh. Ja, want hij gaf toen in 1909 gaf hij
hoorcollege over de Bourgondische geschiedenis. De Bourgondische Nederlanden. En, toen was hij al in Groningen. Toen was hij al in Groningen, maar ook bijvoorbeeld over de Oost-Indische Compagnie. Of over het tijdperk van Frederik Hendrik. Dus het moest eigenlijk een van, wat ik net zei, van Van Eyck tot Rembrandt worden. Hè. Je moet nog even denken aan het Rembrandtjaar destijds, het geboortejaar van Rembrandt 1906. Rembrandt was in de mode, iedereen deed daaraan mee. En uiteindelijk heeft hij dus die Bourgondische geschiedenis verzelfstandigd tot het grote herfsttij. En die latere geschiedenis heeft hij weggelaten. En vermoedelijk omdat er al eerdere boeken over de Gouden Eeuw waren geschreven. Onder andere natuurlijk door Busquenuet in de 17e eeuw, in de 19e eeuw, Het Land van Rembrandt. Ja. En ook P.L. Muller, Onze Gouden Eeuw. Dat waren 2 delen. Heel droog, maar wel heel grondig en precies. Dus dat hij daar geen reden meer zag om iets vergelijkbaars tot stand te brengen. En dat werd dus het toch unieke herfsttij. Mm-hmm. En daarmee heeft hij dus ook belangstelling gewekt, al heel snel verschenen het in het 24, het boek is van 1919 zoals je net zei. Het verscheen ook in het Duits en in het Engels in 1924, daarop in het Spaans, in het Frans, zo 7, 8, 9 talen bij zijn leven. En het werd eigenlijk in het buitenland beter ontvangen dan hier, of was dat niet zo? Ja, dat zou je kunnen zeggen. Maar misschien ook omdat als je het vertaalt in het Engels of vertaalt in het Duits of het Frans, dan gaat een deel van dat effectbejag in het literaire, dat wordt zeg maar meer behapbaar. Het wordt minder moeilijk voor de lezer. En is Huizinga toegankelijker in een vreemde taal, ook nu nog. Ja. Waarom? Doordat het als het ware ik zou niet zeggen de Tirolantijnen zijn afgezwakt, maar omdat hij een toch klassiek archaïsch Nederlands kon schrijven, dat ook ontleend was aan zijn bronnen. En dat valt eigenlijk weg in de vertaling. Ja. Nou, ik weet het in die eerste edities, het Frans, het 16e of we hebben het over 14e, 15e eeuw Frans, onvertaald. Dat stelt behoorlijk hoge eisen aan de lezer. Ja, zeker. Ik weet het niet hoe dat met die vertaling, maar inhoudelijk zou je kunnen denken dat hij inderdaad een voorloper was bijvoorbeeld van de Franse mentaliteitsgeschiedenis en een zekere verwantschap had met mensen als Fèvre en dergelijke. Ja. Dus dat die daar makkelijker met zo'n soort tekst omging, of is dat niet zo? Jawel, kijk, hij verontschuldigt zich voor het gebruik van het Oud-Frans, dat de Nederlanders hebben een Frans is zo goed dat het niet te moeilijk voor hen moet zijn. Nou, kom daar nu eens om. Ja. En daarom is op een gegeven ogenblik heeft de uitgever besloten, maar dat was toen het in het Duits vertaald werd, daar besloot men om die Franse citaten ook in vertaling aan te bieden. En toen deed Huizinga het ook. En daar besloot men ook om illustraties toe te voegen. En daarop zei Huizinga, oké, maar dan wil ik wel diezelfde illustraties graag voor de volgende Nederlandse uitgave. Dat wilde hij wel zelf? Ja, dat wilde hij wel zelf. Maar hij deed het niet zelf. Het werd uitbesteed aan kunsthistorici in München. Ja, want een van de kritieken die laatst op jouw heruitgave van Homo Ludens kwam, dat was dat jij daar zoveel plaatjes bij had gezocht. Dat was Auke van der Woud in de Volkskrant. En die plaatjes die leiden alleen maar af van de tekst. Maar Huizinga had er zelf voor herfsttij ingestemd met het illustreren van zijn tekst. Ja, maar Auke van der Woud heeft eerst een karikatuur van het boek neergezet en er daarna gekraakt. Ja, daar komen we zo op. Er waren ook hele andere reacties. Ja. Nee, een andere reactie was die informatie van Huizinga en Homo Ludens is zo groot, zo dens, dat het heel prettig is om af en toe eens een afbeelding te hebben die lucht geeft aan het boek. Maar laten we Homo Ludens nog even uitstellen en we springen zo over van herfsttij. Ja, ga je gang. Had hij een politieke bedoeling is natuurlijk een merkwaardige vraag, maar kijk, het boek is eigenlijk voor een belangrijk deel tijdens de Eerste Wereldoorlog geschreven. Huizinga, dat weten we zeker van zijn latere cultuurkritische boeken, was zeer geëngageerd met de wereld om zich heen. Ja. Speelde dat ook bij het componeren van herfsttij al een rol? Nou, dat zie ik niet zo direct. Nee. Oké, want... maar, je zegt het Eerste Wereldoorlog. Op een gegeven ogenblik doen de Verenigde Staten mee. En dat vond hij zo interessant dat hij een college over de Verenigde Staten gaf, de geschiedenis.
En dat is, welk jaar spreken wij nu? Dan spreken we nu over 1917. Midden in de oorlog. Ja, als zij betrokken gaan worden. Ja. En hij schreef ook over zijn herfsttij met de Belgische historicus Henri Pirenne, ook een kenner van de middeleeuwen. En die spoorde hem aan om daar een eenvoudig boekje van te maken. Ja. En dat werd ook Mens en Menigte in Amerika. 4 essays over beschavingsgeschiedenis, want zo noemde hij dat wel. En daar had hij natuurlijk daar gebruikte hij ook trouwens eigentijdse literatuur voor destijds. Dus Theodore Dreiser en Walt Whitman. Maar, wat ik je net zei in ons kleine voorgesprekje gelukkig, dat hij de meatpackings, de slagerijen. De enorme slachterijen in Chicago, die hadden natuurlijk ook jaarverslagen van de vleesverwerkende industrie. Dat is natuurlijk massaal. En die had hij ook als bron gebruikt. Nou, dat is natuurlijk heel revolutionair om dat te doen. Ja. En als u even een stapje maakt naar die Annales, wat je net noemde, de Franse moderne historici. Ja. Als ik me goed herinner, had geen enkel, dat is een vrij uit de jaren 30 het blad, maar geen enkele Nederlandse universiteitsbibliotheek was geabonneerd op de Annales voor 1940. Kwam allemaal later. En het was natuurlijk sterk op Duitsland gericht, hè, toen de tijd. Zeker. Maar goed, men correspondeerde ook met Engelsen en met Fransen. Hè. De wereld was nog veel internationaler dan nu. Het hoefde niet per se altijd in het Engels. En toen Lucien Febvre dus hem uitnodigde om mee te doen aan een bijdrage te leveren, ook zelfs redacteur te worden. Toen heeft Huizinga daar nee op gezegd. En toen was Febvre wel zo slim om te zeggen, maar ieder hoofdstuk uit herfsttij de middeleeuwen zou een plaats in onze Annales verdienen. Maar Huizinga, hij had niets liggen, om het zo maar te zeggen. Wel een voorstudie over het belang van spel. Maar dat vonden de mannen van Annales niet goed. Oh. En die wezen dat af. En men wilde bovendien ook jongere mensen. Ja, en Huizinga was ook al achter in de 60. Dus niet bepaald een jonge man om te engageren. Want we hebben het nu over het interbellum. We hebben nu in de jaren 30. En toen was hij al volop bezig met Homo Ludens. Want dus laten we daar nu op komen. Ja. Ik heb het herlezen in jouw mooie uitgave. Wat mij opviel was dat inderdaad het een soort... Je zei het net ook al, het spelelement uit herfsttij werkt hij uit in dit boek. Hè? Dus het is in zekere zin heeft hij een taartpunt uit Huizinga gepakt en gezegd, nou dat onderwerp, daar maken we nu... Ja, die komen gedeeltelijk wel terug, maar daarom staat het wereldbolletje daar. Ja. Dit gaat niet alleen over Nederland en Europa. Het heeft een aanspraak op een mondiale geldigheid. Hè? Het gaat en om de Amerika's en om Afrika, Australië, Azië en natuurlijk ook Europa. Ja. En op allerlei levensgebieden. Dus zoals... laten we het even hebben over... wat is in 3 zinnen de kern van... de stelling van Huizinga in Homo Ludens? Dat alle spel aan cultuur vooraf gaat. Dus niet andersom. Eerst moet er cultuur zijn en pas dan is er spel. De cultuur komt uit het spel voort. Nou, dat is al een heel moeilijke gedachte. Vervolgens, het spel kan ook heel ernstig zijn. Het spel sluit de ernst in. En dat spel, het is een hele lange definitie die hij dan geeft, die ik niet kan reproduceren, die is 5 regels lang, is aan allerlei voorwaarden verbonden. Het is beperkt in tijd, je moet je aan regels houden, op een bepaald moment is het afgelopen. Ja, het heeft in alle opzichten een begrenzing, dat is het. Ja. En dat illustreert hij dan. Maar waar komt zo'n ambitie vandaan om zo'n... eigenlijk, hij is historicus en dat spelverhaal, het is volgens mij ook een van de kritieken geweest, het is tijdloos. Het omvat ongeveer, zoals je zelf zegt, China, India, het omvat de hele wereld. Ja. Dus als je alles wil vatten in 1 begrip, dan wat blijft er dan nog over? Dan gaan we nog een keer terug helemaal naar zijn jeugd. Hij koos dus voor die studie en met zijn voorkeur voor talen. Wilde hij eigenlijk Arabische talen in Leiden gaan studeren. Maar dat vond zijn vader niet goed, want A, dan moest de jongen op kamers en het was te duur. En B, daar zou geen toekomst in zijn. En men dacht bij hem altijd aan een hoogleraarschap, want hij zou in elk vak wel goed zijn. Nou, en in die jaren bracht zijn vader ook allerlei antropologische lectuur
mee uit de Universiteitsbibliotheek in Groningen, van antropologen, Engelstalig meestal. En bovendien was Huizinga gefascineerd door de vergelijkende godsdienstwetenschap. En hij heeft ook een half jaar vergelijkende taalwetenschap in Leipzig gedaan. Dus je had antropologie, je had vergelijkende godsdienstwetenschap, vergelijkende beschavingskunde. Je had natuurlijk al die talen. En je had sociologie en dan nog cultuurhistorie. Dat zegt hij ook in het boek. Ja, het is eigenlijk van alles. En dat is dus een universele geldigheid. Zoals een man als Einstein E is mc kwadraat had Huizinga Homo ludens als de oplossing voor het hele cultuurgebeuren. Zij het dat in de menswetenschappen zulke spelen of zulke stellingen nooit bewijsbaar zijn en helemaal kunnen gedemonstreerd worden. Dat is met E is mc kwadraat natuurlijk wel het geval. Ja, maar E is mc kwadraat heeft natuurlijk allerlei praktische natuurkunde, heeft allerlei praktische oplossingen geleverd. Was het zijn ambitie om met dat spelbegrip ook een maatschappelijk probleem op te lossen? Nou ja, om inderdaad te zeggen, kijk eens, zo is alle cultuur ontstaan, zowel eenvoudig als ingewikkelde culturen overal ter wereld. Ja. Het punt is natuurlijk, aanvankelijk is het heel abstract, omdat het woord spel, dat gaat hij dan na in allerlei talen. Ja, er zijn ook talen die meer woorden hebben voor spel. Het werk van een historisch taalwetenschapper, om in die geschiedenis van die begrippen te gaan. Ja. En we weten ook niet, we kunnen, zoals Herfst in de middeleeuwen aanwijsbaar is in zijn carrière door brieven, door dat opkontje van Blok, geldt dat niet voor Homo ludens. Je ziet hem ook niet in zijn colleges voorbereidingen treffen voor boeken. Hè. Bij Herfst had je dus, wat ik net zei, die colleges over de Bourgondische cultuur, over de Oost-Indische Compagnie, over Frederik Hendrik. Maar dat kun je hier niet aanwijzen. Daar heb ik uiteraard naar gezocht. Ja. Nou, en wat is jouw verklaring daarvoor? Dus hij had eigenlijk, het was eigenlijk een soort geheimzinnig ding wat hij daarnaast deed. Nou ja, want het is wel, hier heeft hij natuurlijk ook 10 jaar over gedaan. Ja, 10 jaar, ja, ongeveer. Ja. Van 38 en dan is er eind jaren 20 heeft hij erover geschreven aan zijn broer. Hij had een oudere broer. En die zijn altijd heel goed met elkaar gebleven. En die broer was medicus. En die wist natuurlijk ook van die Sanskriet manie van Huizinga, dat hij zo begonnen was. En hem schreef hij dat hij binnenkort dat hij met een nieuwe studie bezig was, die hem ook langs zijn oude studiën zou brengen. En dat is als het ware in een notendop de aankondiging dat hij met Homo ludens. Maar dit was 1928. 28, ja. Want je zou het ook in het kader kunnen zien dat die uitgebreide en gedetailleerde behandeling van allerlei spelen, alles wat met spel samenhangt. Je zou het ook in verband kunnen brengen met zijn cultuurkritische werk. Ja, kan ook. Omdat, en dat behandelt hij helemaal achterin. Ja, in het voorlaatste hoofdstuk. Dat doet hij eigenlijk maar heel kort. Ja, maar wel. Wat ik curieus vind. Maar dan komt hij op het fascisme en het werk van Carl Schmitt, de beroemde rechtsfilosoof, die zegt, politiek is het aanwijzen van vriend en vijand. Ja. Hè? En vervolgens ernstval, in het ernstval, dus wie op de rode knop kan drukken, die is de baas, zullen we maar zeggen. Als ik Carl Schmitt zo samenvat. Ja. En dan zegt Huizinga, let op, hier is het spelelement verdwenen. Nou ja, zeg ik dat goed? Nou ja, spel sluit de ernst in. En elk spel is aan regels gebonden. En de regel in de internationale politiek is het volkerenrecht. Ja. En een man als Hitler en een man als Schmitt, die ontkennen dat volledig. Die ontkennen dat alsof het de normaalste zaak van de wereld is. En dat geldt nu ook tegenwoordig. Die discussie over het staatsrecht, dat helemaal weg schijnt te zijn. Dat zijn natuurlijk enorme belangrijke zaken. En daarin was Leiden, met een man als Cornelis van Vollenhoven, ook heel belangrijk om te blijven hameren op die verantwoordelijkheid van het internationale rechtsbesef. En dat vind je zowel terug in de schaduwen van morgen, uit 1935, als in Homo ludens. Ja. Stond onlangs een. En hoe verhouden die twee boeken zich tot elkaar? Nou, ik zou het zo zeggen. Hij is er dus mee bezig. Later naar buiten
niets concreets over weten, maar zegt, slaat allerlei dingen af, uitnodigingen voor congresbijdragen. Wanneer hebben we het nu over? We hebben het over de eerste helft van de jaren 30 en de tweede helft ook. Ja. Dus dan is hij bezig met... Dan is hij bezig... Met In de schaduw van morgen. Nee, dan is hij bezig met Homo Ludens. Oh, sorry, ja. Nee, dat niet. Sorry, dat niet. Vertel op jou. En daarom, iedereen moet even geduldig zijn. En toen heeft hij... dat heb ik overigens wel in het nawoord beschreven. In 1933 komt Hitler aan de macht. En dan is het natuurlijk een soort ernstval van potverdikke. Dit kan natuurlijk niet. En heeft hij ook zelf in 1933 was er een conferentie in Leiden. Waarbij de voorzitter van de Duitse delegatie een nazi bleek te zijn. En de meneer Johan von Leers. Die gewaarschuwd had tegen de kindermoord, rituele kindermoord van Joden op christenkinderen. Nou, dat was natuurlijk volstrekt een nonsens. En Huizinga werd dat meegedeeld. Heeft toen de Senaat, dat wil zeggen de Senaat van de Universiteit. Senaat van de Universiteit bijeengeroepen. Dus het was niet iets wat van hem alleen persoonlijk. Hij stelde voor van hoe gaan wij hiermee om? Nou, toen werd hem voorgesteld dat hij als rector met een secretaris deze meneer von Leers zou ontvangen. Hem zou vragen of hij inderdaad de schrijver was van die gevraagde brochure. En als het zo is, dat hij hem dan de toegang tot de universiteit verder zou ontzeggen. En zo gebeurde het. En toen heeft Huizinga de man ontboden. En hij sputte er natuurlijk tegen. En op een gegeven moment zei Huizinga, maar Sie haben doch ein Gewissen, weet hij hem toe. U heeft toch een geweten. En dat geldt voor ons allemaal. We hebben allemaal een geweten als het goed is. En natuurlijk hoog verontwaardigd pakte von Leers zijn biezen en de hele Duitse deputatie. Die ging toen naar huis. Dus het eindigde een halve dag eerder dan strikt genomen de bedoeling was. En inderdaad, je had kunnen zeggen, ach, dat had hij toch wel even zo kunnen laten, Huizinga. Maar nee, hij wilde principieel zijn en dit oordeel uitspreken. En dat deed hij ook. En dat is hem vervolgens kwalijk genomen door curatoren van de universiteit, die hem berispten, officieel. En door het ministerie van Buitenlandse Zaken, want de Duitse gezant protesteerde natuurlijk. Ja, en nu nog even over, want dan is hij dus... Geschonden wereld is 35. Nee, wacht, even terug. We hadden er 33, is het ernstval. Ja, en dan schrijft Huizinga en 35 zijn In de schaduw van morgen. Ja. Dat is een klein boekje met 19 korte hoofdstukken. En dat was een succes. Dat heeft iedereen overstelpt, ook Huizinga zelf. En die zei op een gegeven moment, schreef aan iemand van het belangstelling voor het boekje zal er wel eens afgelopen zijn. Maar het gaat nog even door tot en met 37. Maar het verscheen ook meteen in allerlei andere talen. Nou, daar werd er natuurlijk heel verschillend op gereageerd. Er waren mensen die zeiden van hij heeft volkomen gelijk. Maar andere mensen, die dachten dat maar hij heeft volkomen gelijk in wat? Want daarin werkt hij zijn cultuurkritiek uit. Daar kun je heel verschillend over oordelen. Bijvoorbeeld, ik noem een zinnetje. Er is overproductie, was economische overproductie in de jaren 30. Nou, het eten werd in zee gestort, letterlijk. En toen heeft hij ook gezegd, dat is natuurlijk fout, maar er is intellectuele overproductie evengoed. Een voortdurend te veel aan het gepubliceerde en door de ether geslingerde woord. Nou, dat kan je, dat kan zo zijn, dat kun je zo zeggen. Maar andere mensen die vonden het niet, dat hij te somber was. Desondanks noemde hij toch voor in zijn boek dat hij sommigen zullen zeggen dat ik een pessimist ben. Nee, ik ben een optimist. Maar dat hij natuurlijk wel weer een taalkundige variant op bedacht. Hij was optimist, niet in die zin dat hij zou zeggen van ach, het komt allemaal op zijn pootjes terecht. Het komt allemaal wel goed. Nee, een optimist noem ik hem die vol blijft houden, vol hoop en verwachting en blijft streven naar het goede. Een van de, ik heb nogmaals die kritiek van Auker van der Woud op dit boek gelezen. Een van zijn kritieken was dat Huizinga toch wel heel erg uit de hoogte was en neerkeek op het gepeupel. Hè? Maar dat is iets anders. Nou, dat sluit aan bij zijn kritiek op de ether. Hè? Want hij vond de radio en de bioscoop eigenlijk ook al niks. Nee, dat is ook cultuurverval. Cultuur, dus het centrale, jij noemt nu het centrale begrip cultuurverval.
Ja, dat speelt dat hier ook een rol in dit grote werk? Ja, zeker. Dat is daar op wat meer elegante, meer subtiele manier uitgewerkt, zou je kunnen zeggen. Want ja, hier heeft hij ook veel langer over gedaan. Maar om een voorbeeld te noemen, uit In de schaduw van morgen, er kwam een kritiek van links, van, hoe heet die man nog alweer? Schaduwen van morgen? Nee, ja, nee. Oh, de Romein, of niet? Nee, kom, weet hij nou. Kom, die linkse rakker. Ja, dus, daar zijn er een heleboel. Ja, die schreef net zoals hij van, die stak de draak met Huizinga. Van, die zinnetjes, die komen allemaal zo mooi uit zijn pennetje. En alles loopt zo goed. Maar wat bereikt hij ermee? En dat was Jacques de Cat. Oh, Jacques de Cat. Ja. Maar goed, toen ik... Voor de oorlog hebben we... Voor de oorlog, want er zijn natuurlijk twee Jacques. De Cat, die van voor en die van na de oorlog. Precies, want... ik dacht toen ik die kritiek las van Jacques, nou, je bent zelf niet anders, want bij jou komen ook alle zinnetjes heel vlot uit de pen. En jij trekt een andere conclusie, maar je bent eigenlijk net Huizinga. Maar na de oorlog, inderdaad, toen werd dat stuk van hem over Huizinga toch opgenomen in een nieuwe bundel van de Cat. En werd ook Huizinga genoemd op de buikwikkel van het boek van de Cat. Dus het is een scala aan mogelijkheden en aan reacties. Maar het cultuurverval, laten we daar nog even over doorpraten. En met name hoe jij daar zelf als biograaf tegenaan kijkt. Is dat inderdaad een centraal ding in het wereldbeeld van Huizinga geweest? Kijk, het was zijn plicht om te onderwijzen en dat deed hij ook. Daar was hij heel goed in. Hij vond het een eer om studenten te mogen opleiden. En dat deed hij altijd. Maar een gevaarlijke opmerking bijvoorbeeld in de schaduw van morgen was... onverwerkte kennis belemmert het oordeel en staat wijsheid in de weg. Onderwijs maakt onderwijs. Het is een afschuwelijke woordspeling, maar zij bevat helaas diepe zin. Nou, een mond vol, maar toen zijn dochtertje op de lagere school niet veel bleek te leren, we spreken dan over Groningen in de jaren 1908, 1910, toen richtte hij met een aantal andere welgestelde heren, hoogleraren, een particuliere basisschool op om kinderen beter onderwijs te geven. Want dat was natuurlijk ontzettend belangrijk. En uit de particuliere correspondentie weten we dan dat het ineens met Elsje beter ging op de nieuwe school. Dus die verantwoording, dat verantwoordelijkheidsgevoel had hij wel degelijk. En hij gaf ook toe, in een ander verband, van de middenmaat komt thans meer terecht. En met andere woorden, vroeger waren het alleen de elite-studenten die gingen studeren, maar tegenwoordig, er zijn wel 25 kandidaats, maar wat eraan te doen? Nou, tegenwoordig heb je een vijfvoud van 25 aan studenten. Maar wat heeft dat te maken met zijn opvatting over cultuurverval? Want daaruit spreekt toch een behoorlijke somberte over hoe de zaken zich voltrekken, zou ik maar zeggen. En dat vind ik ook wel interessant om te bezien in vergelijking tot wat wij nu meemaken. En hoe jij daar tegen... Ja, nou, het is nu nog... Ja, neem bijvoorbeeld recent koop nu, betaal later. Ja. Nou, dat gaat het voor een heleboel kinderen en jongeren gaat het helemaal fout, hè. En Huizinga zei in de jaren 30, ook in verband met Amerika, dat het kopen op afbetaling te vergelijken is met de horigheid in de middeleeuwen. Kijk, dat vind ik een hele rake constatering. En nu kunnen we zeggen, waar mopperde Huizinga op? Want wat we nu beleven is allemaal nog veel erger met al die streamingsdiensten. Waarom lijkt het op de horigheid? Daar ben ik te dom voor. Dat de horigen waren misschien de kijker ook, de horigen waren geen slaven, maar waren wel eigendom van een landsheer, verplicht aan de grond. Het is de verplichte winkelnering, als het ware. Maar eigenlijk ook verplichte dienst op het land. Ja. De zogenaamde herendienst. Ja. En dat vind ik een hele rake observatie. Bij kopen op afbetaling. Ja. Want kijk eens hoeveel, alle grote, nu is er een enorm getal aan mensen aan wat er allemaal aan pakjes wordt verstuurd. Maar er worden ook tal van pakjes bezorgd en besteld die niet betaald worden. Ja. Dat de invorderingsdiensten, wat de mensen allemaal bij die firma's in dienst hebben om de betalingen binnen te krijgen, dat is gigantisch. Ja. Ik zit nog even te denken aan het spelbederf en
zijn laatste hoofdstukje in Homo Ludens over, met name over het fascisme en Carl Schmitt. Ja. Daar zien we inderdaad toch wel het een en ander van terug op dit moment. Hè? Het spelbederf en wat jij zegt over het internationale recht. Ja. Dat waren wel bladzijden die mij aangrepen, omdat hij daar zegt, met zulke dingen als het internationaal recht zijn eigenlijk een vorm van spel. Volkerenrecht, omdat het veronderstelt, precies wat jij zei, binnen een kring, dat iedereen meedoet aan de regels. Ja, heel belangrijk. Ja. En spel is dan ook niet iets van vrolijkheid. In dit opzicht is het spel iets van verantwoordelijkheidsbesef en iedereen bij de les houden. Mm-hmm. Kijk nu eens naar die truc van Rusland en afgelopen jaar van Rusland en Wit-Rusland om vluchtelingen uit Afrika gewoon in te vliegen en de grens over te duwen. Ja, hoe haal je het in je hoofd? Ja, dat is ook horrible. Ja, en eigenlijk ook een aantal dingen die Trump zich veroorlooft met de opmerking, ik ben gekozen, dus hoezo kan ik het niet bij het rechte eind hebben? Stel je toch eens voor, dat dacht ik laatst ook toen Trump ook die uitspraak deed van alle landen kussen me reet, want die willen allemaal bij mij het gevlei komen. Als ik dat aan Huizinga zou zeggen als hij terug zou keren, die zou verbijsterd zijn. Ja. Toch? Die zou verbijsterd zijn. Ja. Gewoon een goede omgangsvormen. Dat is een vanzelfsprekendheid. En natuurlijk ook het recht van de kleine staat, het recht van de natie. En men noemde dan, zeker ook in Duitsland, het voorkomen van zoveel landen, Kleinstaaterij. Daarop zei Huizinga, maar Grootstaaterij is toch veel gevaarlijker dan Kleinstaaterij. Dat is wel een hele mooie. Ja. En zo zit het boek vol met allerlei rake observaties. En de een zal het er mee eens zijn en de ander niet. En ik probeer zo goed mogelijk Huizinga voor het voetlicht te brengen en te presenteren. Het was toch ondenkbaar eigenlijk dat er geen fatsoenlijke editie van Homo Ludens op de markt was. En daarbij hoeft het niet zo, dat schreef ook Kostman over Huizinga. Je kunt hem bewonderen zonder dat je het daarom met hem eens bent. Mm-hmm. En wat is zijn betekenis nu voor Nederland? Dat mag iedereen voor zichzelf uitmaken. Ja, lees hem zelf en het is gratis toegankelijk op de DBNL en heel zijn werk ook op de Huizinga-site huizinga-online.nl, waar je ook zijn hele archief vindt. En ik heb dus op basis van zijn archief, dat is het unieke van mijn nawoord, op basis van zijn archief heb ik hem, omdat het niet aan te wijzen is in zijn colleges en in zijn voorstudies, banden te leggen naar andere van zijn werken en links binnen het werk aan te brengen. En dat heb ik met heel veel plezier gedaan. En andere opmerking, de grote Gombrich, de cultuurhistoricus, die ook over Homo Ludens sprak in 1972, een Huizinga-congres bij zijn 100-jarige eeuwfeest van zijn geboorte, die adviseerde de lezer om maar achter in het boek te beginnen en de hoofdstukken van achteren naar voren te lezen. Want dat is weer de boeiende Huizinga, waar hij spreekt over de pruik bijvoorbeeld, noem maar op. En als Huizinga, dat vind ik dan mijn standpunt over het illustreren, als Huizinga een schilderij noemt, bijvoorbeeld een Frans schilderij, dat nu afgebeeld is, beeld het dan ook af, hè? En dat soort dingen. Of bijvoorbeeld de competitie in de sport. En dat het heel belangrijk is dat er een spelelement in zit om te winnen. Maar de beloning was een beker. Maar zodra de beloning miljoenen euro's zijn, voor wielrenners tegenwoordig, voetballers, wat verdient die beroemde voetballer niet? $800 per seconde. Nou, gruwelijk, toch? En dan eindigt het spel ook tussen de lijnen. Dat wordt gecorrumpeerd en dat schrijft je ook in de schaduw van morgen. De scheidsrechter durft bij een voetbalwedstrijd de juiste beslissing niet te nemen uit angst voor publiek geweld op de tribune. Ja. Dat schrijft hij al? Dat staat in 1935. Ja. Nou ja, wat heeft Huizinga nog te zeggen? Trouwens, Farioli, die loopt weg met, is wel weg. Ja. Met het boek van Huizinga. Heeft niet aan Huizinga gelegen hoor, dat kan ik je zeggen. Oké. Nou Anton, ik dank je zeer voor een enthousiasmerend gesprek. Leest allen Homo Ludens in de bezorging van Anton van der Lem. Dank je wel. Jij ook hè.